Derde Pinksteren, een van de belangrijkste dagen voor IJsendijken. De dikke bandenkoers is volop bezig, maar ik sta hier naast een andere prominent die een klein jubileum te vieren heeft. Sjaak van der Zanden, het opperhoofd van de Solex race. Sjaak, een klein jubileum zei ik. Wat is er te vieren? Nou, het is van het jaar voor de 25e maal dat wij dat organiseren in IJsendijk op de derde Pinkster. Het is begonnen uit een ludieke grap. En we zijn begonnen met 12 renners of 12 deelnemers bij oude bromfietsen. En aan de dag van vandaag hopen we er weer een stuk of 40 te hebben. 40 oude bromfietsen, Solexen, motoren heb ik al eens mee zien rijden. Ik heb zelfs ooit een botsauto gezien meerijden in de Solex race. Zijn dat allemaal particuliere bezittingen van jou? Nou, niet allemaal, maar ik heb er zelf een stuk of 27, maar waar er eigenlijk maar een stuk of 15 fatsoenlijk rijden. Er zullen er dan vandaag ook weer een aantal sneuvelen, maar ja goed, dat hoort erbij. En dan moet je maar te voet verder, ja, wat dat is het. Hè. Het is gewoon ludiek en het gaat niet om de snelheid, het gaat om een tijdsprong. Dat kan ik nu al verklappen, maar we gaan 18 minuten rijden. En wie er over de 18e minuut eerst over de finish komt, heeft gewonnen. En daarna zijn er wat ludieke prijzen van de mooiste entourage, verkleed en toestand, humor. En je zegt een ludieke race. Het is me altijd opgevallen dat het een complete carnavalsoptocht is. Ja, dat is ook wel een beetje de bedoeling. Om dat een beetje te promoten, om dat te doen. En het moet het niks zijn, gewoon simpel. En iemand een keer de draag steken met een themaatje. En dat is ook en die zullen er ook weer zijn waarschijnlijk. En dat zal het ongetwijfeld weer zijn. Sjaak van der Zanden, hartstikke bedankt. Een prettige race en hopelijk sneuvelen niet al je Solexen. Nee, dat is goed. Dankjewel en tot volgend jaar en hoop me maar weer. Allemaal die trouwe deelnemers. Volgende week woensdag te zien op RTV Scheldermond. Diepte-interview van Frans Brouwers. De emigreert vanuit Duitsland naar de Oranje Dijk. Mooi, mooi. Jullie gaan ook in de wegen afwijken.
dansen de samba. Op ieder zondag allemaal, daar is het al. Ja, ieder feest is knal, met een fijne samba-bal. We dansen de samba, we dansen de samba. Je hoort de samba van samba overal. We dansen de samba, we dansen de samba. Op ieder zondag allemaal, daar is het al. Bedankt bij de weer was, Carlo. Het was fantastisch.